Op de plaats stel je best wel een paar vragen. Het Friesk en wat had voor plak had het en wat is Frieske identiteit? Want ben ik een Europeaan of een Nederlander, weet ik eigenlijk wat. Wat viel je die Friesk? Ik film me wel Friesk, maar ik ken net echt zeggen waarom. Maar ik film me eens op het eerste plak Friesk en dan Europeaan en dan Nederlander. En op een of andere manier, ik heb ook wel een soort affiniteit met het Europees wezen. En dat komt ik wel vaker voor op het album, zou ik zeggen. Onder horing, het nummer Kiesbed zit er wel een aantal verwijzingen naar. En, Is dat een beetje de reële trio op het album? nou ja, misschien wel. Ondervinding gaat dus over de Friese taal. En toen heb ik dit nummer eens bedoeld als een soort zinhanger over de Friese identiteit. Bestaat die überhaupt? Dat is dus een goede vraag, Willem. Daar wil een artikel over schreeuwen in de Louter onder andere. En Erik Betten had er een boek over schreeuwen, dat heb ik gelezen. Dat had me ook geïnspireerd tot de tekst. En die stelt vragen van ja, wat is Fries wijzen tegenwoordig? Is het gewoon nuchter wijzen of moet je van bootjes houden? Of moet je per se Fries spreken? Ken je Fries worden? Moet je binnen wijzen? Dan ben ik wel heel veel vragen omtrent die identiteit die ik mezelf ook wel eens afvraag. Dus ik probeer net per se stelling te nemen in het nummer, maar vooral de harker dat denken te zetten. Wat betekent het dan om Fries te wijzen? Wat voor criteria binnen en mat we die wil hebben? Of waar maakt het ze? Dat is voor mij wel misschien wel een reden treedt op het album, zoals het zo is.